Hoi, wij zijn Janneke en Leonie en vandaag zijn wij bij het Museumplein in Kerkrade. En daar vind je het Discovery Center, Continuum, het Cube, Design Museum en het Columbus. Earth Theater. Ja, en wij gaan alles ontdekken als echte wetenschappers vandaag. En we moeten ons straks in het lab melden voor de challenge. Dus ben benieuwd. Eén, 2, 3. We starten vandaag in Cube. In dit vierkante museum zagen we enkele bijzondere designstukken, zoals bijvoorbeeld de stormparaplu. Achter ons Columbus Earth Theater, waar we nu een film gaan kijken van National Geographic, die heet Jerusalem. Yes. De nederzetting onder de rots droeg de naam De Plek van Shalem. Jeruzalem. We zijn nu in het Continuum en dat is het ontdekkingsmuseum voor kinderen. Leuk is dat je bijna alles zelf kunt doen en dat vinden Jan en ik ook wel leuk. We zijn ook een beetje kinderen. Hè? We gaan dadelijk een tijdreis maken in dit karretje. We gaan nu draaien en om ons heen gaat de geschiedenis, het begin van de aarde gaat beginnen. Continuum heeft om de zoveel tijd een wisselexpositie en dit keer gaat die over smartphones. Hè Leonie? Yes. Ik heb een hele grote. Oké, doei. Achter mij zit Graham Bell. In 1876 vond hij de telefoon uit. En in die tijd waren er in Nederland zo'n 49 vaste telefoonaansluitingen. Het is wel grappig om te bedenken dat nu 3% van de Nederlanders geen mobiele telefoon heeft. Ik sta niet wie er zang hang. Nee, dit is de uitvinder van de seismoscoop. Waarmee je trillingen kunt meten en daardoor kun je tegenwoordig dus als je een mobieltje kantelt dat je scherm meegaat. Leuk weet je. We zijn in het lab van het Continuum en we staan hier bij Anke. En zij gaat ons vertellen wat de challenge voor vandaag is. Nou, de challenge is dat jullie een katapult gaan maken. Hier zijn de materialen. Jullie krijgen natuurlijk allebei een bril van mij. Dankjewel. En de katapult die het verste schiet, die heeft gewonnen. Dus dat is jullie challenge. Oké. Succes! Succes, nou dankjewel. Oké, let's go. We have a winner. Zo, dat was weer een aflevering van Janneke en Leonie op pad voor VVV Zuid-Limburg.
Janneke heeft gewonnen. En als je nou alles wil weten over Continuum, Cube, en Columbus, ga dan naar onze blog, want die vind je hier. Doei!